Dit is Uit in Peel en Maas met de uitagenda voor de komende week. In Panningen wordt morgen voor de 25e keer de Cultuurprijs Peel en Maas uitgereikt. Naast de Cultuurprijs wordt door de aanwezigen ook een publieksprijs en een stimuleringsprijs toegekend. De genomineerden zijn Marijke Gijssen, Omroep PNM, Rockband New Age, Stichting Cultuurpodia Peel en Maas en Stichting Keverberg. Er zijn optredens van balletstudio Suzanne Kruisheer, Mannenwerk, het Overgardien en het koperensemble Eendracht uit Baarlo. De presentatie is van Robert Jansen. Vrijdag 27 november om 8 uur in het theater Doc 6 in Panningen. Bij Sint-Jozef Wonen en Zorg in Meijel is een nieuwe gratis toegankelijke expositie te zien. Er is onder andere keramiek van Feli van Schaik uit Weert en schilderijen van Francine Schers uit Meijel. De openingstijden van de expositie zijn van maandag tot en met vrijdag van 9 tot 5 uur en zaterdag en zondag van 12:30 tot 5. Zaterdag 28 november tot maandag 29 februari bij Sint-Jozef Wonen en Zorg in Meijel. Vanwege de dirigentwissel bij de Koninklijke Harmonie Concordia in Panningen zal er dit jaar geen kapel in harmonie plaatsvinden. In plaats daarvan zal op zaterdag 28 november om 7:15 het harmonieconcert onder leiding van Maarten de Rijs samen met de slagwerkgroep het Speculaasconcert brengen. Kaarten zijn verkrijgbaar aan de kassa en via de website van Doc 6. Ga voor meer informatie naar de website harmoniepanningen.nl. Zaterdag 28 november om 7:15 in het theater Doc 6 in Panningen. De jeugdorkesten van Helden, Panninga en Kessel hebben zich onder leiding van dirigent Maarten Rijs verenigd in de jeugdorkesten Peel en Maas. Zondag zullen ze optreden in het theater van Panningen. Het leerlingenorkest zal de spits afbijten en daarna zal het jeugdorkest een wervelende show brengen met een zeer gevarieerd muzikaal programma. De orkesten worden bijgestaan door een combo en een zangeres. Ga voor meer informatie naar de Facebookpagina van Jeugdorkesten Peel en Maas. Zondag 29 november om 11 uur in het theater Doc 6 in Panningen. Ook in de uitagenda, mail dan naar redactie@omroeppnm.nl.